Hachi. Links, rechts? Dus rechtdoor lopen. Rechtdoor. Kunnen nog altijd, dus daarachter kan je dan weer links of zo. Kom je Ja, weer in het en andere die gebied. kan je rechts, kom je bij je oude groene ster uit. Dan sprong je van een ander gebied toch. Hachi, stinkt. Wat is hier? Kijk uit. Waar de poep. En dan ben je gelijk aan de andere kant. Goed. Je nou wel spelen. Kijk. Huh? Toen is Hachi uit en daar. Ja. Als je nu net poepje eet. Wel even goed van het kuitje om te brengen. Hier kan je spelen. Hier is een manneke. Dat is erachter. Jona. Zag je? Kijk, Jona denkt ook, ik ben de baas van het bos. Laat zich ook omvallen. oh, die was rennen. Kijk nu achter de kinderen aan. Ja. Hè? Ja, kinderen. Loop maar. Als je gaat niet springt toch hè? Kom. Kijk. Ja, wat is dat? Oh jee. Even aan de kant. Ja, kom. Paardenpad. Huh? Paardenpad. Ja. Ik ben erin. Uit het pad, ja. Ja, daar is hij vastgegaan. Is dat je? Ik ben in de voeten gebeurd. Dus met de drone is het wel handig. Je kunt gewoon net te volgen. Ja, daarom. Ook vooraf. Wat zie je zachtjes? Zie je hoe die zich straks ook uitleven bijvoorbeeld op strand? Ja. Die wind is lekker. Papa. Die wind. Oh joh. Daar heb je ook weer die Japanse uitzet. Deze. Ik ga het wel. Hallo, heb ik vanaf gemaakt dat het een... Jona. Jona. Kerstboom nodig? Nee, dankjewel. Ik ben er allergisch voor. Eentje al.
hier achter is de paardenmanege, bij de rode beek. Ja, die kant. Ja. Maar zijn die paarden dan al over een huur? Nee, die zijn van mensen zelf en van de manege. Ja, dan moet je die kant op. Deze kant op? Ja. Kom. Kom, Juna. Juna. Oké. Rode beek doen we binnenkort nog wel weer een keer. Wat is dat daarboven? Ja, dat is een berg. Dan is het zonnetje wat warmer en is het Ja. gewoon ook fijn. Gaan we doen, Hachi? Of mag je dat doen? Oh, ja. Hoe met dit zo? Diego, even eens. Diego. Even eens. Hachi. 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 Juna, achteraan. Hachi, denk dat ik ook wel speur. Jona. Hachi. Hachi, kom eens. Ja, Juna. Ja, dan gaan ze lopen ze al langs af. Juna. Juna. Ja? Ja? Ja, kom. Gaat er gewoon langs. Wat is het? Dat het hondje er achteraan moet. Inderdaad, ja. Hachi, kom. Juna. Sleutelpad maken. Ja. Ja, die zullen ook wel weer de bos doorwandelen nu Ja. de drukte. Dat is normaal, hè? Ja. Dat het drukker is. Ja. En de boswachters van volgens mij. Ja. Kijk uit. Daar, Kom. daar. Jona. Vet. Ga toch. Godverdomme. Loop. Nou, Ik sta hier. zit daar ding op zo. Papa, hondje. Jona. Jona. Hachi. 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 Een stokje. Zet een balletje weg. Balletje zwaaien. Ja. Jona. Jona. Oh, ik kom deze op nog mensen. Hier. Juna. Goed toe. Kom, dan een beetje op het harde doen. Nee. Dat is een chihuahua. Maar daar heb je nog kleine vis. Daar heb je nog wel wat kleine. Ja, ik vind het goed met jou. Wat? Wat? Daar. Ja, hebben we ook wat gezegd. Kijk mama, daar heb je ook nog allemaal kleintjes. Oh ja. En neem hem helemaal mee, hè? Ja. Kleine kerstbomen. Kom dan kort niet. Eentje. Maar die kan dus op aan die. Ja, kom. Hachi. Moet je rusten. Ja, nou de parkeerplaatsstokjes weg nou alsjeblieft. Oké. Ik heb hem gewoon achteraan. Hoi. Ik heb hem gewoon achteruit gegooid. Ja, blijf nou even hier.